Hé, een mooi filmpje voor mij. Is er dan een merk? Hoezo? Nou, dan is de merk juist anders, dat is in. Stom. Dit is mooi. Mooi. Je mooi. Dat bescheren dan hier en al die kleurtjes. Ik vind het vet mooi. Vet mooi. Nou, dan moest er hierin. En de rest van gek. Oeh, dat is al even iets lapje. Maar, schone dame, zal ik maar... Met de deur in huis vallen, het gaat niet goed met Cynthia op school. Hoe staat net goed? Ze let niet op en ze haalt slechte cijfers. Maar hoe kan dat nou? Ze is zo griezelig intelligent. Ze had om eens een klas oerslijn. Ja, juist daarom. Cynthia is een voorbeeldige leerling, maar nu is ze dwars en brutaal. Dat is de moderne tijd. Een brutale moeder waarvan in de snoet de Ben Wissenharren plakt. Dat zal je verhoren. Hé, fossiel. We leven niet meer in het stenen tijdperk, hè? Cynthia is niet gewoon brutaal. Ze is anders brutaal. Het is net alsof ze zichzelf niet is. Ik keer had de laatste tijd naks vol gouders razen. Ja, dat weet ik ook wel. Ik denk dat het te maken heeft met de dood van Sjoerd. Dat kan. Maar er is nog iets. Het gerucht gaat op school dat Cynthia het mobieltje van Yildiz heeft gestolen. Was is vaker gek van mij. Men zeggen denk ik wel van vieren. En ik moest even bij die boy. Het rint zoals het rint en ik al rint het uit de hand. Hadden na je leefde blauwe vrij. Ja, er zit een Moment. Gary, je hebt me gezien. Gary is om eens fort. Ja, die zit nog bij haar keuskelder in Hengelo. Misschien is ze wel model. Naaktmodel. Hou nou toch eens op, zoals Gary heel al net. Ik kan er me net om wennen. Nee, blijft hetzelfde meer zitten. Nee, meneer jongen. Verandering van spijs doet eten. Wat mag ik ze drinken? Alsjeblieft, heer Bint. Het begint beide maar een gay, maar ik ben grey. Toen ik destijds uit het westen tagier, ga ik van griet grey maken. En dat wil ik graag zo horen. Nou zit je 40% van de cafés in Friesland te keep en de meesten nog heel schoft. En Utrecht en uw café wordt verkocht. Hoe is dat mogelijk? Ja. Ik mis Gary. Ik vind net een mineraal. En boppen dat. Grey is een best frammers. Ik ken haar nog van jet iets, toen wennen ze naast mijn beb in Dokkum. Hé, Grey? Wist nog goed wij te Gerrit Tutsi Batten bij de wagen? Ah ja, of ik dat nog weet. Het is toch prachtig dat Gary haar grote leven had? Dat wordt er elke niet in. Nou, dat kwam ik wel super uit, want zo koe het financieel net met bolwerkje alleenig. Dat best Rick alleenig. Ja, maar ik steen er financieel beter voor, hoor. Tja, ik hier destijds een heel goed rinnend zelencentrum in Skagen met mijn ex-man. En na de skiering had hij mij uitkeepje matten. Wat vals. En daar komt je om een mond van zijn vrouw uit te troggelen. Een beetje fatsoenlijker, maar ik wil net bent. Ik ben net op ziek naar een man, jij bent. Maar als ik je in het zien kom die leuk en aag is, dan is het wel oké. Nee, ik wil eigenlijk altijd al waarom naar het huis te doen. Maar de wichtigste reden is toch wel Kim, mijn dochter. Ja, ze is nou 12 en
Alkmaar en Amsterdam staat dichtbij me haar verlokkings. Ik voel dat maar niet. Ja, ze wie een oor om jou in te. In het dorp is het nou water. Dat is zo. Zeg, schoonzusje lief. Als directeur van een eigen tekstbureau mag je wat meer aan je uiterlijk gaan doen. Zeg, joh, waar bemoei je eigenlijk mee? Visitekaartje, weet je wel? Hoef je toch niet in een strak pak achter de computer? Wat een onzin. Nou, ik vind het maar neer, dat eigen baas. Nou, liever Lietse baas dan Grutte knecht. Ja, wees, altijd het werk en altijd achter die centen nog zitten. Als toch het gemanipuleerd van die chef... en een jaloerse collega die het op die baan loert waaipest wust... dan keer ik liever voor onweers maar wel lokkig besteden. Waaipest? Famke toch? Waarom? En waarom hast je het er nooit eerder over gehad? Skant, hè? De skam is het idee dat het daar komt. Ik bedoel, dat was net on. Dat laat je toch niet gebeuren? Dat dacht ik ook altijd. Maar als het jezelf overkomt, dan is het toch wat anders. Ik bedoel, het begint met van die kleine plaagstootjes... maar het gaat echt van kwaad tot erger. Ja, zo gaat het altijd. Wat wist je er nou van? Kerel, je doet mijn best. Ach, neertje. Hoe gebeurde dat dan af? Nou, dat wil je niet weten. Hoe je leest en je hoort en je ziet van die horrorverhalen... maar de werkelijkheid is altijd erger. Je staat zo machteloos. Ik bedoel, het is zo gniepig dat je er nooit een vinger achter kunt krijgen. Het is echt walgelijk. Ja, maar ja, als je weggaat, dan geef je de pesten toch zijn zin. En dan gaat hij op zoek naar een nieuw slachtoffer. Ja, nou ja, zo'n pesten die wil alleen maar zijn angsten, frustraties en jaloezie kwijt. Het is zo kleinzielig. Oeh, ik ben echt zo blij dat ik daar weg ben. Hé, wat maak je dat tijd? Werd die nieuwe jas? Fot, Piet. Hoezo weg kwijt? Nou, jij verliest toch ook wel eens wat? Doe niet zo moeilijk. Ja, maar geen peperdure jas. Weet je wel hoeveel die jas heeft gekost? Ach, mens, zei ik niet zo. Altijd dat. Zeg, jonge dame, die grote mond van jou zijn we hier niet van gediend. Net gauw hoor, ik ben geen kind meer. Ik ga naar mijn kamer. Niks naar jouw kamer. Meester Thibaut is hier geweest. En we gaan dus even ernstig met jou praten. Alleen omdat ik een paar onvoldoendes heb gehaald. Belachelijk. Nee, het zit net alleen dat daarom. Wij maar dat ik... Wat weet jij van het mobieltje van Yilda? Niks. Helemaal niks, oké? Let haar maar even, hè. Dat is misschien beter. Heb jij je tanden al gepoetst? Ja, tuurlijk. Dat doe ik toch altijd? Cynthia, we moeten even heel serieus met elkaar praten. Hoe kom je aan die blauwe plekken? Gestoten. Gestoten. Waarom gaat het nou niet goed op school? Ja, meester Thibaut verzint dat niet, hoor. Ik weet niet. Komt het door, papa? Mis je hem erg? Dood is toch anders dan werken in een ander land. Wist jij je papa ook? Ja. Maar gelukkig hebben we elkaar nog. En oma. En pake bent. Cynthia, wat weet jij van het mobieltje? Dat zei ik toch. Helemaal niks, oké? Ik heb het niet gestolen. Ja, maar de meester beweert dat op school wordt gezegd dat jij er iets mee te maken hebt. Dat zou ik toch nooit doen? Geloof je dat? Nee. Tuurlijk niet. Tuurlijk niet. Het is toch schandalig. Waar steekt nou een container in de bron? Nou, ik hoop je dat ze de dier er gauw te pakken krijgen. Ompakken die hap. Zeker. Ja, dan wist u dat je even een werkstrui van Hup naar Rodenbron. En Griet, Berenburg graag. Man, onthoud nou eens dat het grey is. Wat is het nou van namen? Griet is toch volle mooier? Ach, smaken verschillen, hè? Mam, ik heb volleybaltraining. Ik ga naar Cynthia. Oké, veel plezier. Hey, en op tijd thuis, hè? Ja, tuurlijk. Doei. Doei. Het was toch een mooie dag te grey. Zal ik het op die dus hard wist. Ik ben blij dat ze zo goed opvangen is op squallen. Ze heeft al heel volle vriendinnetjes. En vooral met Cynthia keer ze heel goed bent. Je bent elke keer goed mee, Cynthia. Zit er nu eens geen.
Cynthia. Waar bleef Cynthia toch? Ik begreep niet wat ze bleef hier al lang thuis wezen kind. Het is gewoon de tijd vergeten. Is met de vriendinnetjes aan het kletsen. Dus zoek wat meer zwarger maar van die dochter. Wat bemoei je je mee? Het is nog altijd mijn dochter, hè? En mijn pakers is er. En dat betekent niet dat jij iets over haar te zeggen hebt, Beentje Baas. Doe egocentrische terkut. Als toen net al de moeilijke Iepenhoorn hier is door dit erfelijke dwarp en die wat meer bekroond hier is dan ziel. Beent! Talita. Ze is geen dingen met je letter spiet van krijgen. Wij missen Sjoerd alle jaren. Dit noem je Cynthia. Ja, juist daarom ja. Altijd gepraat door het verhoezen, dat zijn die geen goed. Zijn het verneerd nachtmerries? Ik weet niet wat er met Cynthia is. Ze is al sleeuw de laatste tijd. Het is gewoon puberteit. Jonge meisjeskuur. Hé, Cynthia. Wat is er met jou gebeurd? Hé. Ik ben maar een fiets vol. Maar ik... Ach, leren. Als die serie. Nou, oh nee, dat hoeft dan niet zo stoer te wezen. He? Die fiets kan wel wat makken worden. Broeken hebben we genoeg. Nou, en die jas die doe in de wasmachine. He? Ik zal even een glasje water van die hebben. Het is er niet stil. Rem D of zo. Heb ik het mist? Besmettelijke ziekte? Huh? Nou, zeg maar. Waar hakt de kwaad in? Donut. Maar die pakers is er wel. Cynthia? Wat zit er met Cynthia? Die pakers is er van die BN-baas. Dat is net zo'n leeftallig intelligent famke dat ze lieken te wijzen. Ze is een wolf in scheepskleen. Een bikkelhudde tante die er net verwijderd heeft om onschuldige klasgenootjes voor haar zaken op draai te letten. Dat is ze. En hoe komt meneer om deze... Wie ziet? Ze zit nog niet eens een pestbeen. Ze zit nog als een ordinaire dief. Ze had Kim notabene de schuld in de schwoonskoot. Die Cynthia, die is strontjaloers op Kim. Ze had alle klasgenootjes in haar opzet. Kim die kwam krijgt helemaal stuur thuis. Zit er zo te pakken als van griet? Wil net zitten een stok blind is, wel? Wie bewust hoe was toen de zeist? En had ik dat weet. En had eens op met dat gegriet. Let nou maar, Wiebe. Beent had het als weer genoeg. Is dit weer? Nou, ja, Beent Kim het pesten. Terug Cynthia. Ja. En wij ben er nou net bij het baas, want die containerbron die is onstutsen. Terug Cynthia. Dat doe je ook net. Jongens, wil je hem dat? Huh? Jaap? Sim? Jongens, een keer Cynthia toch? Benny? Elsenier had ik een zwarte kant, Beent. En de weer had een skelle hoed. Benny, doe jongens, dit is onzin dan net. Ja, nou, het spiekt me hier, Beent. Ik weet dat ik net mee. Nee, sterker nog, hij had Cynthia voordraven, Sjoen, bij die containerwei. Is dat weer? Ja, het spiet ik nou voor, ja. Wat zou dat ik hier in het waar bellen? Toen zei ik haar. Die jas. Ja, er ben er volle meer met zijn jas. Ja, wat nou, zijn jas? Dit wordt politiewerk bij een baas. Jongens, dit leeuw je hem dan net. Je veroordeelt zonder dat het ieder bekend is. Stel je lappenkakken. En dat neemt zich nog vreun. En Benny, van tijd valt me dat heel door. Ik zeg hem dit wel eens hè. Ik zet je poot met in het oven, leren en bedrog. En ik zit er verzwargen dat het hier dat wordt hem in het café keren zit. De familie Baas, die wen het je al generaties lang. En dat telt meer dan zo'n importkroeghoster. Dit moeske krijgt nog een stutje.
Je weet dat ik een kolom heb. Ik ging al. Kon ze net slapen? Nachtmerrie. Nou, kijk wel eens. Douwe nachtmerrie? Nou, trusten. Dus je slijt met die rotmof, hè? Sukkel. Zo doen we dat met mopvriendjes. Keelskerel lukt het maar het beste. Zal je leren. Je hebt geleerd, maar jij dat B-vriendjes waren. Pak zijn broeken. Ja. Trek hem erachter. Sukkel. Grap niet maar. Kerel lukt het maar het beste. Maar die broek is kapot. Die snoeiskebroek nog wel. Haast wachten. Hoe vaak moet mem nog zeggen dat ze die handjes tussen houden mast? Bevan, kan ik het helpen? Ja, potje aan heen komt je dan ik uit Westerist. Gilt groet me hier net op een reg. Ach meis, Vernetta, altijd dat gezeur voor mem. Net zo brutaal. Kom je nou? Bent toch net zo brutaal? Inbrekkers? Nou weet ik het. Wat wist jou? Ik weet het. Oh. Nou, dat is mooi voor jou. Jou die maar verdel, hè? Hm? We hadden een les over pesten en toen werd Cynthia opeens heel ziek. Daarom breng ik haar nu even naar huis. Nou, dat is heel leer van jou. Dan zit je voort maar op bed brengen, leven. Dank u wel, hè? Dag Cynthia. Wetenschap. Dag. Boeien, wij zijn dwaren met onderzoek naar die containerbrand. En we willen graag even met jou over Parkinson praten. Ken dat? Nee, die sprake van, ben me zo met het. Dat ben ik ziek. Je komt maar weer eens, het beter is. Goeie.
is vet gemeen, Kim. Zoiets doe je niet. Oh nee? Dat zullen we nog wel zien. Er mag best eens actie zijn in dit suffe dorp. Jij laat anderen opdraaien voor jouw daden. Nou, en? Dat is mijn probleem niet. Wat een score zeker. Ik zal eens laten zien wat scoren is. Ik wil zo snel mogelijk weg uit dit kutdorp. Als je maar weet dat ik het hier niet bij laat zitten. Daar krijg je spijt van. Heel veel spijt. Mij maak je niet bang. Nuts! Doos! Kutwijf! Cynthia. Ik wil graag even met die praten. Ken dat? Wordt er bij hem op squallen wel eens pesten? Soms. Nou en? En wat doen ze dan? Slaan, skellen. En soms nooit ze dingstik. En gaan ze die ook wel eens plegen? Ik weet het net. Wist je, ze paken vroeger ook wel eens plegen. Oh ja? Waarom? Nou, daar kan het nog niet om. Maar ik vond altijd wel vervelend. En ik kon er niet om veroordelen. Maar eigenlijk maakt het niet uit. Als je nou zwart bent of reed hier haast, bril of dik, maakt het al hier niet uit. Cynthia, wij zijn toch vriendjes. En vriendjes vertellen elkaar altijd alles. Hè? Nou, vertel het paken maar. Maar dat kan het. Of wordt het alleen maar nog erger? Nou, dat zullen we nog wel eens zien. Alleen nog als Paak het om Jenny vertelt. En vooral net om Beb en Mem. Toen kist mij in betrouwen nemen. Ik begon met vriendinnenboekje van Yeldo. Ik zocht erin schreeuwen en toen pakte Kim het aan en die squatte er al je ding uit. En ze zei dat het al in mijn schuld was. Dat mobieltje van Yeldo, die had zeker in de tas staan. Toen die zeker... Wel, wat voor Jan heen komt. Zo, jonge dame. Op heterdaad betrapt. Ook het net toch die. Kom door maar eens mee. Nee! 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 Laat me los! Nee! Nee, niet doen! Nee! Laat me los! Deze dame had wat uit te lezen. Peert, laat dat beer los. Is het nou net genoeg dat die pakensisser haar pest? Waar bist er maar bezig, jongen? Ik eerst keer dat je hem de politie bel je. Politie? Ik zou net weten waarom. Oh nee? Zij hoort wel. Die Jos. Hoe komt zo'n Jos? Die is toch van Cynthia? Maar dan wist ik bij de containerbron bliksem. Wat was toch beweren dat zij? Ja, dat best hartstikke gek, jongen. Nee. Nee, ik ben net gek. Maar wel een grote stommeling. En ik schat me met dit. Kim!
Die zullige meiden lieten het pesten toch zelf toe? Vet domme dozen zijn het. En dit? Hoe komt dit mobieltje in de tas van Cynthia? Geintje. Een geintje. En die brandstifterij weer zeker ook een geintje. Nou, komt er nog wat van? Of moet ik u de doeken waar mij wat voor nierenbrood waar je te krijgen hebben? Net Cynthia had pesten. Maar Kim wie het. Doet zij op squalk aan Wiedel mis. Ik zie hem alle ellende besparren. Wat zal ik eruit fretten? Had me de honger met er geen fretten van. Zij had de jas stellen van Cynthia om haar de schuld van die containerbrand in de schoen te schoon. En datzelfde die ze mij haar eigen huis niet correct. Maar gelukkig ontdekt ik wat er aan de hand wie. En toen ik het besluit nam om eens even met deze jonge dame te praten, betraap ik haar op heterdaad. Ons eigen huis? Waarom? Kim! Ik wil zo snel mogelijk weg uit dit kutdorp. Als het café in de fik gaat, kan ik weg! Tost er daar bijna het eens even nog niet mee. Zij wou hierheen, ik niet! Smagerloede. Nevens mij weten we nog maar de helft. Jaloezie. Ik denk dat het maar jaloezie te krijgen had. Kim had altijd al moeilijk west, maar de laatste jaren hiek helemaal geen vet meer op haar. Doet ze ook nog eens de verkeerde vriendjes kreeg. Ja, toen sloeg ze helemaal terug. Ik hier hopen dat het op een dwarp beter ging zoer. Maar Kim boeie er helemaal net hinnen. Ik skam je ideeën. Ik vind het voor Cynthia extra slim. Het spiet me wind. Het spiet us. Ik hoop je dat ze het goede paard wil vinden zullen. Wij lid het ze maar. Ik loop het boetekleed wel om, Bernd. Sorry. Sorry, Bernd. Sorry, Bernd. Ja. Sorry. Pesten, verpest zoveel libbes, daar moeten wij met ons zien strijden. Ben weet te vaak net wat zo'n oorlogje, maar verwoeksen zo'n beter witte matten. En wat denkt dat het wat taf valt, die had het mis. De keihuddensievers liegen net het badoerol. En waarom? Jaloezie en onverdraagzames lezen de grondslag om pesten. Verdraag tot oren oors. Nee, weten dat toch je iets ik pesten wist. Nou ja, daar praat ze naartoe nog. Oh? Maar waarom? Waarom bist je pesten? Ach, dan wist u dit jeetje. Jongens onder elkaar, stelt niet voor. Nou, als je er nou nog nachtmerries van haast had het slim genomen geweest. Houd er maar op, die column clear deadline is deadline. Deadline. Waar had hij pest? Bernd? Het rent aan het rent en ik al in de dute hand. De paden naar huis leeft de blauwe vrij. Ik ben zoals ik ben en daar haast alles nog net hand.